Gewoon niks te doen in Maastricht, ja. Alles stil. Nee, want weekendtribunaal wordt een televisie, iedereen zal wat een televisie, ja. Nou, de clochard te loeren, hè. Die wel weer op de televisie. Ik kan er een foto van die maken. Ja, en er is Polaroid. Wie was eigenlijk een hele gehoor? Verschrikkelijk, verschrikkelijk, ja. Ze hadden geen brug voor onder de slapen. De karton wordt zeker naar bovenin lagen. Ze verstonden het niet. Bestelden een gesoeske kragenavond. Een vlammetje en wat die stomme hele heren allemaal hebben. Dan wil ze het niet weten. Verschrikkelijk. Maar ja, ze hebben dus niet kunnen handhaven. Dus de blauwe shoot is dus wat teruggebracht naar Maastricht. Ja. Hij is zeker toch het beste, hè? Hij is veel zien we Maastricht en verblijven in Maastricht. En we hebben nog genoeg bruggen voor onder de slapen dus. Gelukkig. Dat ze maar blij zien of het terug zien doet helen. Dat ze maar blij zien of het terug zien doet helen als we helemaal niks te doen. Wij zijn van Flikkelanneke. Heb jij een journalistenvergunning, meneer? Nee, die hebben we niet mee. Ja, dan. Dat spijt me, dan moeten we de batterijen eruit halen, hè? Ja, dan moeten de batterijen eruit. Ik heb je zo eens opgenomen. Ja, ik vind het zeer spijtig. Maar we kunnen dat misschien even op een andere manier regelen. Hij ruikt naar alcohol. Meneer, je bent een overtreding, hè? We moeten even een alcoholtest afnemen, hè? Oei. Mag eens even blazen? Ach, te gooi je god. Werkt het goed? Maar jongens, ons rijdt me nu, hè? Maar voor deze keer.